hoe ben jij te volgen? Dat mensen denken, ik wil wat meer van die dame weten. Ja, nou, dus nu ben ik weer fanatiek met die Facebookpagina. Ik dacht, ik ga naar Willem. Nou, laten we dat dan ook gelijk weer oppakken. Dus je kan ons gewoon volgen via Sarah en de Mannen op Facebook. Kan je ons vinden. Of Sarah Seuteman kan je me bevrienden. Maar als ik je niet ken, vind ik dat altijd gek. Dus ga me gewoon lekker liken. Daar word ik blij van. Hartstikke mooi. Ja, dat zegt wel een beetje hoe jij erin staat momenteel. Bij opstarten, alles weer een beetje verkennen. Ja, echt een beetje. En ik merk gewoon heel erg hier in Friesland dat elke keer op het moment dat ik dat ik iemand aanspreek over wat leuks, dan gaat er gelijk een deurtje open. Dan denk ik, oh, wauw, het is zoveel. Het is letterlijk echt een ruimer landschap en het is superleuk. Maar goede keuze geweest om terug te gaan, terug te komen. Ja, heel goede keuze. Ook om gewoon weer een beetje rustig te worden. Weg van het gejaagde. Ja, weg van het gejaagde, de drukte, continu een soort stress. En ik ben een beetje een geluidssensitief typeje. Ja, maar nu kun je het opzoeken. Ja, nou dat vind ik dus heel leuk. Want nu vind ik het heerlijk om even een dagje naar Amsterdam of een paar dagen te gaan. En dan geniet ik weer echt. Dus dat is tof. We hebben van jou genoten. Tot de volgende keer wat het mij betreft. Dankjewel Willem. Tot de volgende keer. Ga door. Hartstikke mooi. Sarah dus en haar man. Ik ga naar de Ierse gast die we hier hebben. Hij zal dus nog in het taalpaviljoen optreden. Man, you are wearing one wooden shoe hat in je klompen on. Yeah, I found a clog. It suits you, man. It's for the crack. Look, listen. I have to take it off to get the good song. It's typical Irish, isn't it? No, it's not typical Irish. No, this is typical Irish. So I thought it would be cool. Okay, I'm going to ask you to play your first song again because there was technically something wrong. I hope everything works now properly. Yeah, he's got it there now. Chicka chicka boom. Got it. Got it, jongens. Ik zal even zien. Martijn? Alles goed. Ja. Let's check it out. We zullen even zien dat het al je slaagt. Martijn, kan hij spelen, denk je? Ja? Dan lijkt het wel. Yeah, it's good, yeah. Live in Orde. Okay, diggedank. Okay, I'm going to sing a song. The first bit is in Gaelic, and the second bit is maybe in English. Garragu me alias, ma winter as an clar. Kach me am mo senchligach, agus hosta dungal. Ach na barri tam shigoni, a casacol mar lachiko. Ach an arches fjard in lam she conde we o. Flows and the grasses grow in a free and easy way. But give me enough feather air old stuff, it's mid near Granuel. Come golders all from Donegal and Sligo lead from two. We'll give them the schlepper, we'll take a sip of their air all Mountain Dew. Skelly-eye-dum, dilly-eye-dum, dilly-eye-dum, day. Dilly-eye-dum, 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 day. Tiny mill at the foot of the hill where the smoke turns up in the sky. Be whispered smell you'll vaguely tell there's poaching made close by. For I fill the air with perfume rare, not me and you. At tongue we roll, we'll drink a bowl or a bucket full of Mountain Dew. Skelly-eye-dum, dilly-eye-dum, dilly-eye-dum, day. Dilly-eye-dum, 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 day. Fantastisch. Well, it went very, very well. Which part from Ireland are you? From Galway in the west coast. Ah, that's nice. Yeah, it is nice, yeah. And looking at you as a musician, you always play solo? Do you have a band? Back home I have a band. We have a three-piece. Okay. I work with the city that we're from in Galway. It's probably the only city in the whole of the British Isles that has a ancient Latin influence. We have like a Latin connection with Galicia in Spain and with Portugal and with North Africa. How did it come? In the maritime times, like in the same way that, you know, Leeuwarden and Harrington have a connection maybe with parts of England and eventually... trading. Yeah, trading. So there was a medieval trade route
from North Africa right up as far as Galway. It was like almost like part of the Mediterranean. And still, it's in the music and it's in the culture. In the culture and the people, yeah. Like even my name, Andres de Stack, it sounds more like a name from France or Spain. So You look like a Spanish man. yeah, I know. Yeah. It's all the fine weather in Leeuwarden, yeah. Irish weather. Yeah, Irish weather in Leeuwarden. Yeah. You full prof musician? Yeah, full professional, yeah, many years. In more recent years, I do music and storytelling. Okay. And I work in Ireland also with the Teatro Nacional, the National Theatre. Oh, that's nice. Yeah, actor, musician. What's going to be your next song? I might do a little piece on the jaw harp. We have, Hij pakt hem wat uit zijn boezem. yeah, busha. And busha. We have a little thing, it sounds like this. So, in Gaelic language radio, the theme tune on the Gaelic language radio is like this. So I might do one with that. Will I? Okay. Fantastisch. Hij had een heel iets. Meide Klomp en een heel iets. How do you name this very small instrument? What's the name? Called jaw harp. Jaw. Jaw like jaw, and harp like harp. Yeah, Great, man. yeah. How did you learn it? By yourself, or did someone teach you? I think it was in the music shops. They were cheap, and when we were in school and we were young, we used to find them, and they kind of looked cool and was different to the other instruments because it didn't have like A B C D or D E F or do re mi. It was so abstract. They actually have one here from Indonesia. Hij had nog een. Indonesian one is like this. Dat is een soort touwtje erin. Yeah, I know. It looks like I'm going fishing for herring. Herring. Herring, yeah. Actually, today is herring, no? How does it sound? It sounds like this. Wow, te gek. Yeah. Oh, very nice. Okay. Looks like going fishing. Yeah. You can try here in a Herring. Heb je meer op nooit in de molen te dwalen als een soort jerring. Okay. Yeah, you got another song for us? Yeah, I'll finish up with one more. Yeah. What's the title? Scratch It Like a Latchico. And that's what's the story about that? Like scratch. It's like I said, I have a band in Ireland and we are like Latchicos, so we are like, some of us look like we're half Spanish, even though we're Irish, like full blood Irish, but there's like a Latin influence. So we have this rhythm, it kind of feels like it's Irish, but it comes from North Africa. So we feel like you scratch it like a Latchico, can you scratch it? So it's kind of celebrating that. The studio is all yours. Wat een kerel. Fantastisch. Live in Orlin. Dikke dank. Yo.
Scratch it like a latchico. Can you scratch it like a latchico? Can you scratch it like a latchico? Can you scratch it now? Come on, let's go. Paddy's on the road again. Come to the east. He's come back home and he's built like the beast with the head up and he's ready to go. When you scratch it like a latchico, can you scratch it like a latchico? Can you scratch it like a latchico? Can you scratch it like a latchico? Can you scratch it now? Come on, let's go. Like a latchico, can you scratch it? Like a latchico, can you scratch it? Like a latchico, can you scratch it? No, come on, let's go. Paddy's on the road again, coming to the east. He's come back home and he's built like the beast with the head up and he's ready to go. Will you scratch it? Like a latchico, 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 will you scratch it? Now, come on, let's go. Wow. Thank you, sir. Great to have you on the show today with Wooden Shoes. Mike Klompen on that. Yeah. Dikke dank. You're a fantastic musician. Thank you. Have a good time for the next coming days in Holland, and I hope to see you again here. Yes, I hope to come back. We'll see you, William. Or you have to come to Ireland now for Cultural Capital 2020. I will come. Absolutely. Thank you. Oké, zie je. Dikke dank. Dames en heren, applaus voor deze prachtige hier. Andreas de Stij, ik het goed uitsprek. Was hem nog in actie zien en dan ik mij in dit geval Sorben. Sinds ik er maar even bij. Guinea taalpaviljoen, sowieso fantastisch plak trouwens in de Prinsentuin. Deze culturele haatsteden hier. En dan kist hem onderoor, maar ik hele oren optredens nog mijn meidje. Taalpaviljoen, MEM, dus in Prinsentuin. Wij gaan even soundchecken en ondertussen praat ik even met twee heren die wel even heel kwart in de uitsturing hier. Zit ze Heimer en Pier Koopmans en ik ga een singeltje nog aan. Wie dit die eerste singeltje, hoe zit het eigenlijk? Ja, de eerste en de laatste huis. Ja, hè? Ja. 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 Oh, dat is vrij dramatisch. Nee. Oh god, nee. Nee, toen kwam de CD-tijdperk. En ook weer om naar de singles. Ja. Nou, en de single, mag even zeggen, is van de band Fuck, F-U-C. Wat staat er eigenlijk voor, Sietse? De Freaking Underground Corporation. Ja, serieus? Ja. Dat hebben toen destijds serieus hoe nee toch dus? Ja, heel serieus. Ja, Underground Corporation. Wat hier Frank Zapper en ik alweer... Freaking out, hè? Ja, zei Ja, freak out. Hey, wie dit in eerste band? Ja, ik heb het gitaarspelen nog... van Pierleer, de eerste akkoorden. Ja. De mannen weer heel beter. Ja, hè? Ja. Vrees. Maar een squallenband, de dwarp squallen, hoe kwam je in Belk, hoor? Nou, hetzelfde dorp. Ja. Ja, keertse voetballen. En ging je me Fabel uit de internationale muziek verhoord. Ik zeg, god, dat willen wij echt. Ja, mut. Ja. Mut? Ja. Sleet. Mijn hemel. Ja. Sleet, ja. Ja, god, ja, Stones. En... Bedankt Stones. Ja. Zet hem even, du hast een platenspeler mee, no? Ja. Hoe oldschool was het, ha? En hij zet hem nou ook echt op. Dat rechten, dat wil net meer, hè? Maar dat weer vroeger een keus, dat konden we natuurlijk in detail goed, man. Wat een beetje jongen. Ja. Daar komt hij. We laten even het begin van het singeltje. Jere. Hoe heet wat dit de titel? A Rainy Day Blues. Speelt Sietse hier al gitaar op of niet? Ja, het zit niks spelen gitaar op, ja. Oh, dubbele gitaar. Slag en solo.
De slager ziet ze solo. Ja, dat is de solo. Ja. Nou, niet onverdienstelijk, toch? Nee, knapje. Ja. Kreeg hè? Ja. Hij heeft nog een product voor die singles, hè? Hij Wat zou je? heeft nog een product voor die singles. Stuur te lezen op zolder of net? Ja, nou, Mukkers die voelen wat Frans King, maar die voelen nou wat een doorze maar singles. Let maar even staan. Ik vind het wel even leuk op achtergrond. Ja. Maar knallen, ja. Nee, er binnen wel wat singles, ja. Nou goed, goed. Mukpop morgen. Kom daar naar hier net Westhaven. En dan komt de vraag blijkbaar toch bij hem van wil je hem bij elkaar komen? Ja, want we hebben daar al nog een keer spelen. En dit wordt het 10e keer. Is het net Pier? Zo vaak spelen. Ja, nou ja, we zijn bij de eerste edities van Mukpop. En toen het nog een examenfeestje weer van Mukkers. Ja, zij is het begonnen eigenlijk. Ja. Ja, wij organiseren het mooi Mukpop. En wij gingen weer meer dan feestjes en een jaar weer dan feestjes. En dat hebben we samengevoegd. En Mukpop. En recordhouder dus. Wat zou je? Recordhouder dus. Ja. Het wilde nou maar. Ik weet dat wij met water de waan wint. Bestier mooi papa. En we hadden zoiets van wauw, dat is wat te gek daar. Dus wij zijn nou bij ik op leswest bij Frans nog. Ja, weet ik. Een hoop tips kregen. Ja, weet ik. Ik ben nog een keer bij hem best, maar een delegatie van Mukpop. Een soort werkbeziet, hè? Ja. Dat is een goede vriendschap tussen Waterrock en Mukpop. Leuk dat het festivalwerk een keer weer omkomt. Ja, dat is hartstikke leuk, ja. Had wel iets, hè? Ja, nou, vooral in dit hier is dat is mooi, ja. Hoe laat speel je hem? Wij beginnen om 10 uur. Ik ken het programma wel even snel. Ja, vertel het even. Het is in omgekeerde volgorde dan. Hè. Die beginnen en dan de mop. Dat is een radio. De Voskovs, de Mop. Dat is de mop. Dat is de Jarver band. Fuck, ik weet niet wie dat binnen. De Suskes, dat weet ik niet. Maar Een dik feest, joh. Fuck speelt om 10 uur en de Suskes beginnen al horen tot Noorden zien. Ja, 12 misschien. Ja, singeltje. 44 toeren dan. Ja, dat is 4 toeren. Ja, mooi man. Even Een heel iets stukje bijkant en dan gaan we naar de... Ja, doen we. Ja, oh, dit is fantastisch, jongens. Goed, we letten het even. Ja, komt-ie. Dit is toch geen ballad, wel? Nou, waar is hij maar al? Dat valt wel mooi. Waar speelt je sax? Oene Wagenaar. Maar Hans Wijnbergen die speelt toch mooi. Beetje madness-achtig, joh. Het begint wel een beetje. De eerste die dat zei. Goeie. Saxofoon. Morgen, Mukpop dus. Ja, ik denk dat iedereen gewoon daar komen maar. Zowel jong als oud. En voor de jongere garde is het mooi om Mukpop te mooi. De mooiste net voor de oudere garde is het mooi om eens even bij elkaar te komen. Potje bier, komt goed, jongens. Leuk, dankjewel voor de single. En dat is de plaatspeler in mijn host, Pier. Succes, man. Ik neem wel een singeltje voor die mooi. Deal. Ja, dat is echt sentiment. Fantastisch, man. Dankjewel. Goed. Ik zal even zien. Great Lake, is die al soundcheck? Nee, die mag nog soundchecken. En dan ga ik naar Billy Joel. Hoi, hoe is het met jou? Ja, goed, dank je. Ja, een beetje onwerkelijk om tegen Billy Joel. Maar het is niet Billy Joel, het is Billy Joel, hè? Ja, het is Joel, ja. Zegt hij zelf tenminste. Ja. Hey, zullen we straks praten? Zullen we eerst eens even horen wat jij speelt? Oh ja, dat is prima. Welk nummer begin je mee? She's Always a Woman. Ik heb iets in de soundcheck gehoord. Ik was zeer onder de indruk. Ja, nee, maar dat gaat niet om. Dames en heren, ik zit via niks. Dit is hem live. Billy Joel. In Oorwien. She can kill with a smile, she can wound with her eyes. She can ruin your faith with a casual lie. And she only reveals what she wants you to see. She hides like a child, but she's always a woman to me. She can lead you to love, she can take you or leave you. She can ask for the truth, but she'll never believe you. And she'll take what you give her as long as it's free. Yeah, she steals like a thief, but she's always a woman to me. Oh, she takes care of herself. She can wait if she wants. She's ahead of her time.
promise you more than the Garden of Eden. When she carelessly cut you and lied while you're bleeding. But you bring out the best and the worst you can be. Blame it all on yourself, 'cause she's always a woman to me. Oh, she takes care of herself. She can wait if she wants. She's ahead of her time. Oh, she never gives out, and she never gives in. She just changes her mind. She's frequently kind and she's suddenly cool. She can do as she pleases. She's nobody's fool. She can be convicted. She's earned her degree. And the most she will do is throw shadows at you. But she's always a woman to me. Wauw, ja, fantastisch. Waar dit is, hoe dat zit en wat er dwang gaat nog meer met Billy Joel, Jerve Azes. Precies, nee, het nice. Jongens, blijf bij je mannetje totdat de bal weer bij ons in de ploeg zit. Dextro Energy. Voor je mannetje staan, bal aannemen, vrij man zoeken, uitspelen, schieten, simpel, toch? Dextro Energy. Direct in je bloed, snel in je systeem. Voor die gasten is het lekkere zachte douchen. Dat vind ik heerlijk. Het is eigenlijk haast een beetje het idee als een film op hoed. Zoveel scheelt het wel. Nou, van mezelf is toch echt het skiermeidje volle prettiger. Ja. Aquacel. Geen kalkaanslag meer en heerlijk voor de huid. Aquacel.nl. Cel met een C en dubbel L. Als je bedrijfswagen je gereedschap is, kun je als vakman rekenen op het vakmanschap van Renault. En van extra voordeel. Want bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master kan dat voordeel oplopen tot wel €5.000. Inclusief een gratis laadruimtepakket. En leasen kan al vanaf €99 per maand. Renault Bedrijfswagens. Voor de vakman. Kijk voor de voorwaarden op Renault.nl. Genieten van de zon is nog fijner als je goed beschermd bent. Bij Dio&DA vind je nu ook Ladival. Speciaal voor de zongevoelige en kinderhuid. En deze week met 25% korting. Dio&DA, de drogist met aandacht. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Azes optredens van Billy Joel, The Experience. Maar het komt er wel heel dichtbij. Hè? En Great Lake. En dat hadden wij mij mooi snijn in Ljouwen te krijgen. Maar is het nice uit de provincie met Erik Henneman. Het is 1 minuut oer Jalve trein. Mevrouw de Tesselschade zit even het melden dat de brandwacht de brandmaster is. Dus we staan jou er is Onno Valkena. Onno, hoe is de situatie daar op dit stuit? Nou, de wind de jongen liet afskaalt, maar tegelijkertijd gaat het bestrijden van het plak dat het vuur weer gaat nog heel tijd terug. Er wordt nog blust vanuit een heegwerker. Er is een grote kraan ondergang met sloopwerk. Nou, dat sloopwerk is wel heel belangrijk, want zonder dat sloopwerk kon de brandwacht de vuurhaard net bereiken. En dat nijblussen, dat kan nog wel een aantal uren worden. De zaak is intussen afschaald, begreep ik, naar grip 2. Dat is een minder slimme situatie, ik maar zeggen. Kan mensen nou wat makkelijker daar wat in de buurt voorbij? Ja, het wordt zijn jonkelietzen wordt het wat relaxter. De reetwitte linten die binnen oprollen. Dan wilde ik al hier bronslangen willen oprollen. Alleen nog, ja, dat nijblussen gaat nog heel tijd terug. En het is een indrukwekkend gezicht hier. De achterkant van het plekstenkantoor is behoorlijk zwartblakeren. Een heel soort ruten binnenstikken. En daarachter zie je een stukje platgebouw. Dat platgebouw dat is
vol slijm verlen en dat wordt nog heel dit stukje bij het bietje wordt dat verder sloopt en ja, het moet er aardig gleuren west haar en er wordt nog heel dit verder blust uit een brandwacht. Een gewone platte brandwachtauto en ik vanuit een heegwerker. Nou, die heegwerker die is no correct uitzakken naar beneden. Dat kan ik gewoon een wisseling van de wacht bezutten. Verderop zit een paar brandwachtman. Ja, die binnen een beetje in de rest. Die zitten een koffie en broodjes en die zitten er nog eens even naar te zien hoe het verder gaat. Die man die had de put eruit, maar dat hield nog voor lange tijd niet. Nou, brandmaster dus in elk geval daar in het pand van de belasting onder Tesselschade zitten in Ljouwert. Dank u wel, Onno Valkenaar. Dan meldt Liander dat er op dit tijd sprake is van een stroomstoring in omjouwing van de Jouwers, Kastenbregen en Sint-Niek. De verwachte eindtijd van deze stroomstoring, dat kan nog wel een trijktijd worden. Kwartier uur treien, zo meldt dus Liander. Dat besluit het Waarbrug bewolking joert, een buien. Het is 15 graden en er zit een krachtig onthudde noordwestenwind. Joen is het meest droeg. Ik moor een beroene loft, nog een paar buikers. Het is dan op een ei een gratis 15 section. En ons af hier het ijs. Voor kleine of grote bedrijven is dit het moment om naar Brother Business Printers te kijken. Voordelig en betrouwbaar, met precies de print- en scanopties die voor jou belangrijk zijn. Bovendien krijg je nu tijdelijk tot €250 cashback. Kijk voor de modellen op brother.nl/cashback of ga naar bol.com. Voor elke business een Brother. Wat is er nou lekkerder dan na een warme dag werken thuis te komen? Schat, ik ben thuis. En heerlijk te relaxen in de schaduw op je terras. Ook genieten van schaduw? Sunmaster. Meesters in zonwering. Sunmaster.nl. Sokkenbalje, het nieuwe bannerprogramma van Omroep Friesland werd zelfs vanuit de Kamer vragen gesteld worden. Zeg, hoe laat begint die poppenkast voor jou eigenlijk? Nee, het is geen poppenkast. Het is van alles wat. Hartstikke leuk. Van de band. En het wordt het haast noeren. Toch niet in het Fries, hè? Ja, vanzelfs. Dus van 1 juli alle dagen tussen 6 en 9 uur maas. Op uw Frieske televisie. Sokkenbolje. Deze zomer heerlijk relaxen in de schaduw op je terras. Sunmaster.nl. Meesters in zonwering. De mooiste merkmonturen vind je bij Pearl. Dus ook die van Fossil, Tommy Hilfiger en Esprit. En alle monturen zijn nog steeds maar €10. Want deze actie is wegens succes verlengd. Kijk de voorwaarden op pearl.nl. Als je bedrijfswagen je gereedschap is, kun je als vakman rekenen op het vakmanschap van Renault. En van extra voordeel. Want bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master kan dat voordeel oplopen tot wel €5.000. Inclusief een gratis laadruimtepakket. En leasen kan al vanaf €99 per maand. Renault Bedrijfswagens. Voor de vakman. Kijk voor de voorwaarden op Renault.nl. En wij gaan lekker terug met het muzikale dwarsplein van Friesland. Met een heel soort evenementen. Daar heb ik nog even stil best in. Het kan mooi beginnen. Met 24 juni zit er op deze poster. Dat is natuurlijk komende snij. Mooie zondag in Leeuwarden. Anna Vrouwk Hoogsteen. Leuk dat je er even best. Toen had ik nog een act mee om, dus de Sylvaan act, een muzikaal en wat voor jaren. Maar wat is een mooie zondag in Leeuwarden? Want bij alle snijden ben je toch mooi of niet? Ja, alle snijden ben mooi, maar de rest is een mooi. Ja, nee, dat is flauw. Hè? Maar wat hoort het in? Elke les van de maand is er eigenlijk klein vermaak voor stadsbezoekers, grote en kleine stadsbezoekers. En we werken met thema's. Dus dat is van art tot aan dit keer editie muziek. Ja. En nou ja, vandaar dat ik hier ben. Ja, is dat alleen tijdens dit cultureel hier? Het is eigenlijk elk jaar. Vorig jaar is het begonnen om toch even wat extra een impuls aan de koopzondagen te jan. En alle ondernemers uit te dagen om de winkels open te gooien. Vooral, ja, maar dat is natuurlijk vrij, hè? Ja, dat is vrij. En dan vind ik het ook wel lastig om keuze te maken. Hè? Want als lietsondernemer best was natuurlijk niet elke snij aan de bak. Nee. En dan werd het natuurlijk wel leuk van, nou, pak dan die laatste snij, maalkoor. Ja. Dan weet iedereen ook dat het dan volop shop tijd is. Ja, en komt daar een respons van uit die wereldwijd? Ik bedoel, het publiek is in maar uit die ondernemerswij. Vind je het leuk inmiddels? Ja, heel leuk. Bijvoorbeeld, nou, dit keer is de Sint-Jacobstraat heel actief. Die hebben een hele fair opzet.
Dus deze komende snijn had zij weer echt een eigen fair in de stritten. Dus dan kiest hij wel leuk de kraampjes, beziek je van al die ondernemers daar. En dus die zie ik van onderop, vanuit die winkeliers, worden direct wel initiatieven ontplooid. Ja. Maar natuurlijk uiteindelijk het publiek er wat bij krijgen. Had je het idee dat het louter, misschien wel het Friese publiek, die Cape Snijn een beetje omarmt? Ja, want de korpsen die doe ik al in mij, de muziekkorpsen. Om en rond Leeuw in en om Ljouwert. En dat is ook altijd een succes. Meestal vind ik gewoon muziek heel leuk. Dat verbindt heel mooi. Ja, dat maakt het levendig. Ja, dat maakt het inderdaad levendig. Maar we denken ook altijd erom dat er wat leuks is voor de Lietzere band, voor de kleine stadsbezoekers. En ik heb bijvoorbeeld een voorleeskwartiertje bij de kinderboekhandel De Toverlantaarn. Kan die volgen of ze in bellen blazen. We hebben circus acts, een wedstrijd. En dit keer is Else Wieke Borger. En die doen ze het maar de bandjes mooi tijdens Regina Forte. Okay. En het slotoptreden, ja. Nou, daar komt eigenlijk voort op bij van de muziekoptredens, Regina Forte. Vertel even, Gerrit Breedler even mij. Ja, zij ondertussen had zij ook een eigen repertoire. Ja. Is eigenlijk ontstaan vanuit zichzelf. Wij gaan op in Green Festival hier in Kornium. En daar hebben we een programma met muziek en wien. Eigenlijk op 3 locaties werd er wat programmeerd. En toen wie het idee van meestal pro en Wincy in de Tumanswente. Ja, welk zanggezelschap is daar leuk? Dat werd Great Lake. Zij ben ik krijg weer in Jelsum. Nou, Regina Forte, strijkorkest, niks is mooier als in de mooie Nicolaaskerken van Kwajum. En in het dorpshuis, de trekker, hè? Gerrit Breteler. Ja. Dus die had hij toen optreden en dan kregen de meesten een mooi glas wien daarbij. Maar het mooiste wie eigenlijk, de climax werd een min of meer spontaan slotoptreden met Great Lake, Gerrit Breteler en Regina Forte. Ja. Nou even de vertaling naar komende snijn. Hoe hast het dan? Ja, dat is een heel gepuzzel. Maar Great Lake bij Brasserie, dus Maria Louise. Ja. Feiercafé, daar zit Regina Forte en Gerrit Breteler bij de Stadswaag. Ja. Daar waar ook de borrelhapbokaal gewonnen is. Maar dus op 3 locaties. En dat is rond 2, tussen 2 en 3. En dan om 11:00 is er dus weer een slotconcert spontaan bij onder de vleugels van Feiercafé. Het is aan de voet van de Kleine Kerkstraat. Ja. Of in Feiercafé, want we zullen je naar het waar nou. En het verhoort dus een beetje. Beetje grillig, hè? Ja, ze zijn van harte welkom. Ik als de artiesten binnen. Hè? Dus. Komende snijn in Leeuwarden. Zijn we naar Great Lake? Ja, leuk. Ja, ik was een spelnière. Nou, mooie zondag in Leeuwarden. Wordt alweer muzikaal natuurlijk vertaald. Onder oren terug Kees de Groot en Sander van der Meer. Dat is het duo dat zichzelf Great Lake neemt. Je spelen al vrij lang met elkaar, toch? Ja, ik denk ondertussen een jaar of 8. Ja. En maar net vanaf het begin onder de naam Great Lake, toch? Nee. Eerst was het meer onder mijn naam. Ja. Maar nu zijn we zoveel samen op pad dat we dachten, maar dat is even nog wat klinken. Ja. De Groot moet er ook bij. We hadden heel lang praten. Dus we praten straks even terug hoe je hem duo, maar eerst maar even je eerste nummer. Hoe heet het? Het heet It's Always There en het is het eerste liedje wat we samen hebben geschreven. Oh, hartstikke mooi. Live in Noorderwien. You say, here is a song for you. It's like a river flow, soft and smooth, so it goes. You say, here is a melody. It's like a rainbow, colorful, let it show. If you make it sing, somehow we will always be together so happily, right here from the start. Sing it softly and vividly, sing it lightly and livelly, right here from the heart. If I say that you give on me all the joy to shine perfectly,
There are days without a melody, no simple song to sing, no voice to call, no chords at all. Well, if you make it sing, somehow we will always be together so happily, right here from the start. Sing it softly and vividly, sing it lightly and lively, right here from the heart. If I say that you give on me all the joy to shine perfectly, on and on it goes. It's always there. If you make it sing, somehow we will always be together so happily, right here from the start. Sing it softly and vividly, sing it lightly and lively, right here from the heart. If I say that you give on me all the joy to shine perfectly, on and on it goes. It's always there. Always always Mooi. Straks meer, hè? Nog meer. Great Lake. Komende staan dus in Ljouwert live. In ieder geval te zien. En ja, een beetje dubbel elke. Kom mij een mooi slotconcert. Komen we straks dan wel even over te spreken. Heel spontaan. Je komt 2 heren samen binnen erin. En die hebben het leukste melden ook. Stel je even voor. Ik ben Rino, het woordmans. Dit is mijn broer Albert. Dag Albert, jongen. Ja, goed. En waar kom je hem voor? Nou, we hebben een feest. Nou, dat mag altijd trok in. Daarom. Het woordmansje is een kroeg. In Drachten. Dat dacht ik al. Ja. En je hebt een mooi feestje. Ja. En wat voor feestjes zijn vieren? Nou, maar ja, de trainers die komt bij me, die jongen, de zoon van Romy. Ja. Danny Vroger, de zoon van René, komt bij me, die jongen op je. En dan zeg ik wat mooie vrouwje. En komen die ex-jongen? Ex-jongen zelf, een paar versjes. Zit ik nog? Ja. Ik kom een week wel een beetje te jongen. Die had al eens een cd'tje. Ik heb steeds heel journalist hoe het klinkt. Oké, en Albert, en wat wordt die rol, man? Nou, ik ben ook muzikant. En ik ben sowieso vanaf jongs af aan ook in de horeca bezig. Dus ik ben bij Rino en we doen een beetje van alles en nog wat betreft cultuur en horeca. Ja. Dus. Maar er is morgen optreden dus? Nou ja, binnenkort wel. Binnenkort, morgen nog net? Nee, morgen nog. Morgen is het achter de bar of zo? Ja, dat ook weer niet. Maar van alles. Oh, gezellig. Van alles en nog wat. Ja. Drankje erbij. Hoe laat begint het morgen? Ik begin om de jongen horen. Jongens, hè? Ja, de jongens. Ja. En de schalen die hebben vandaag door. Ja, correct. Ja. En dan gaat het voort los? Ja, dan gaan we er voort voor. Ja. Trainers die beginnen ook. En doe je het wel vaker, dit soort feestjes? Ja, ik ga het wel vaker doen. Ja. Ik ga in Burgum de feesten en daar ben ik ooit bij mij begonnen. Ja. Oh, leuk man. En doe je zoiets van, ik mag even naar ik mag even reclame maken. Ik denk, ik mag het even zeggen. Ja, dat best altijd woken. Ja, nee, jongen. Wortmandje, mooi jongen. Vanavond jongen horen. Ja, dan komen maar maar dan eerst maar even een pilsje, dan is er nog niks. Ik ga nog een cadeautje voor die. Oh, een cadeautje ik nog. Zullen we maar zo thuis even jaren? Ja, een klein cadeautje van hem. Dan kom ik naar je weekend bij de show. Ja, nou, ik zit al behoorlijk vol, maar ik nodig die een keer uit. Zullen we dat doen? Ja, de datum krijg je nog van me. Ik word die de groeten van Yankee door. Dank u wel.
Yankee de Leeuw. Ja. Oh, die is leuk. Dankjewel. Speelt in de clip van me, hè? Ja. De woordmandjes. Dankjewel, jongens. Ja, kom altijd weer. Vind ik mooi, spontaan. Komt u maar. Dat doet Alex Keelstrek, want die mailt me dan. Ik zei, jongen, ik hou wat bijzonders, Alex. Ja, is er zo? Ja, klopt. En dan ben ik altijd blij, want Alex komt mij meestal hele mooie muzikale talent noemen. Vertel het maar. Ja, jij is er weer in. Hè? Waar is deze meneer? Ja, dit is Alexander. Ik ken hem al eigenlijk al een poosje vanuit de piano scene. Hè. Ik ben daar vaak actief mee. En behalve dat doet hij een soort mooi Najib Amali en mooi plus support. Veel begeleiding dus? Ja, ook begeleiding, maar ook als headliner. Ja, fulltime. Okay. En toen kwam hij mij het idee, ik won alles wat met Billy Joel man. Ja, hij hier al van jeugd af aan een droom en het wordt er een keer van. En de vraag is dat ik hem daarbij helpen wil op technisch vlak vanuit het werk. En dus stuurst een complete show op? Ja, nou ja, uiteindelijk maak ik dat de show helemaal zelf. Dat kende zelf. Nee, maar goed. Ja, complete band eromheen. Visuals, dus een soort beeld. We hebben mooi werk al lucht. Alles zit erop en erom. Van jongs waren fan van de man? Of? Ja, zeker. Groot voorbeeld. En wanneer durfde je eerste keer je er toch aan te wagen? Dat zal alleen zijn geweest, stiekem ergens? Maar... Nee, dat is... Kijk, ik speel natuurlijk al een hele tijd in verschillende pianobars en pianoshows en dat soort dingen. Dan komt hij toch voorbij, hè? De pianoman ligt altijd op je piano. Maar om nou een hele avond het hele repertoire aan te durven, dat durfde ik inderdaad niet. Je zegt het heel goed. Het was echt wel eng. Ik heb daar 30 jaar podiumervaring voor opgedaan om uiteindelijk te zeggen, nou durf ik het aan. En we hebben dat 4 maanden geleden opgetuigd. Met de band en techniek en inderdaad... ja, het is niet zomaar even. Ik bedoel, je besluit niet, we gaan volgende week even wat leuks doen. Nee, ik dacht, we gaan het goed doen. Maar binnen 3 maanden liep het al. Is het al echt iets geworden. Gaaf, man. Ja, helemaal te gek. Is hij moeilijk in de zin technisch, de nummers? Ja. Dat is echt halen, bereik, dat soort dingen. Het is zangtechnisch eigenlijk net een niveautje te hoog voor mij. Dus niet zozeer in hoogte, maar technisch, ja. Zangtechnisch. Hij gebruikt echt 5, 6 technieken makkelijk door elkaar. En dat is maar volgend jaar even een jaartje op zwoegen. Het is nu geloofwaardig genoeg. En pianotechnisch is het inderdaad ook best pittig. Maar goed, die opleiding die heb ik wel. Dus dat durf ik wel aan. What's gonna be the next song, Mr. Joel? Ja, we dachten, we doen niet alleen ballads vandaag. Hoewel de hele band er eigenlijk bij had moeten zijn. Ja. Doen we de volgende keer. Ja, die kan niet. Ik moet met mijn vrouw. Ja, dat soort dingen. Je kent dat wel. Ikea. De vissen. Ja, precies. Dus maar ik ga toch een vrolijk liedje doen. Ik ga Only the Good Die Young doen. Live in Noorderwien. Billy Joel Experience. Catholic girls start much too late. Sooner or later it comes down to fate. I might as well be the one. Well, they showed you a statue, told you to pray, built you a temple and locked you away. But they never told you the price that you pay, the things that you might have done. Darling, only the good die young. That's what I say now. Only the good die young. Only the good die young. You might have heard I run with a dangerous crowd. We ain't too pretty, we ain't too proud. Might be laughing a bit too loud. That never hurt no one. So come on, Virginia, show me a line. Send up a signal, I'll throw you a line. That stained glass curtain you're hiding behind never lets in the sun. Hold on, and only the good die young. Oh, that's what I say now. Only the good die young. Only the good die young. You got a nice white dress and a party on your confirmation. You got a brand new soul and a cross of gold. Well, Virginia, they didn't give you quite enough information. You didn't count on me while you were counting on your rosary. Whoa, whoa, whoa. There's a heaven for those who wait. Some say it's better, but I say it ain't. I'd rather lie with the sinners than cry with the saints. The sinners are much more fun. But all in all, the good die young. Oh, that's what I say now. Only the good die
faith. But sooner or later it comes down to faith. Might as well be the one. Darling, only the good die young. Oh, that's what I say now. Only the good die young. Only the good die young. Only the good. Only the good die young. Only the good. Only the good die young. Oh, fantastisch. Ik was op tournee hè, met een complete band. Ik wil nog één. Ja. Heb je er nog één? Ja, wij ook. Ja, tuurlijk. Ja? Welke ga je doen? Ja, wat denk je? Ah, ja. Oh, ik kon hem net eerst horen. Billy Joel. Nee, natuurlijk. Ja, ik zeg niks. It's 9 o'clock on a Saturday. The regular crowd shuffles in. There's an old man sitting next to me, making love to his tonic and gin. He says, son, can you blame me? A memory, I am not really sure how it goes. But it's sad and it's sweet, and I knew it complete when I wore a younger man's clothes. Oh, la-di-da-di-di-da-di. Di-di-da-di-di-da-di-da. Sing us a song, you're the piano man. Sing us a song tonight. For we're all in the mood for a melody, and you've got us feeling alright. Now John at the bar, he's a friend of mine, and gets me my drinks for free. And he's quick with a joke, oh, to light up your smoke. But there's some place that he'd rather be. He says, Bill, I believe this is killing me. As a smile ran away from his face. Well, I'm sure that I could be a movie star if I could get out of this place. Oh, la-di-da-di-di-da-di. Di-di-da-di-di-da. Paul, he's a real estate novelist. Never had time for a wife. And he's talking to Davy, who's still in the Navy and probably will be for life. And the waitress, she's practicing politics as the businessman slowly gets stoned. Yes, they're sharing a drink they call loneliness, but it's better than drinking alone. Sing us a song, you're the piano man. Sing us a song tonight. For we're all in the mood for a melody, and you've got us feeling alright. It's a pretty good crowd for a Saturday. Manager, he gives me a smile, for he knows that it's me they've been coming to see, to forget about life for a while. And the piano, it sounds like a carnival, and the microphone smells
Kippenvel, dankjewel. Dank jou wel. Jij komt gewoon terug met de band en dan gaan we dit nog eens over. Dit was fantastisch, dankjewel. Komen we met de band, dan weet je helemaal niet wat je hoort. Succes, leuk dat je er was. Ik ga dan heel snel even naar Alex. Alex, wanneer is dit te zien te jaren? De eerstvolgende stem in Zeist, 15 juli. Maar dit moet uit Friesland komen, hè? Ja, natuurlijk, heel Friesland moet een keer komen. Ja. Hartstikke leuk. Nee, dit mag je net missen. Dit is echt kippenvel. Als hij naar Friesland komt en dat zit zeker in de pijpleiding, dan zul je hem het zeker wel zien in Noordwind live. Je lichaam voorbereiden op de zomer? Kruidvat helpt je. Unobiol Paris Autobrostin zorgt voor een natuurlijke en egale bruine tint zonder zon. Nu alles van Unobiol Paris 25% korting. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Kom lekker eten en ontspannen in de Gelderse streken. Geniet van sfeervolle smaakevents en streekproducten op de Veluwe. Of van de culinaire arrangementen bij een van de toprestaurants in de Achterhoek. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl. Zonnebrand? Check. Slippers? Check. Handdoek? Check. Renault? Zomercheck. Want als je die laat doen, ben je de hele zomer onbezorgd op weg. En krijg je tot wel 70% korting op de leukste uitjes. Zoals Juliana-toren, Archeon, Dolfinarium. Bovendien is de zomercheck gratis als je lid bent van My Renault Plus. Check de voorwaarden op Renault.nl. Check. Kom na een heerlijke wandeling over de Hoge Veluwe culinair genieten bij Bosrestaurant Planken Wambuis in Ede. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl. Dit is ons seizoen, dus ga aan de slag. Deze zaterdagochtend van 9 tot 11, 25% korting op alles. Voor de makers. Praxis. Lees de voorwaarden op praxis.nl. Specsavers Hoormiete 3. Hoortoestellen zijn echt grote, lelijke apparaten. Nou, ze zijn tegenwoordig zo klein dat ze bijna onzichtbaar zijn. De kleur kan aan uw haar aangepast worden en sommige apparaatjes zijn volledig in uw oor verborgen. Er zijn veel mythes over onze hoorzorg. Het echte verhaal vindt u op specsavers.nl/mythes. Het scheelt me een hoop poetswerk, voornamelijk in de badkamer. We hebben geen kalkaanslag meer. En tevens het niet meer verkalken van het binnenwerk van onze apparatuur. Aquacel. Geen kalkaanslag meer en heerlijk voor de huid. Aquacel.nl. Cel met een C en dubbel L. Er zijn veel mythes over onze hoorzorg. Het echte verhaal vindt u op specsavers.nl/mythes. In één keer klaar voor je kampeervakantie? Ga naar Vrijbuiter. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Dit is Carolijn Bari met het NOS-journaal. De Amsterdamse politie heeft een verdachte opgepakt voor de beschieting van een kantoorgebouw met een antitankwapen. Het gaat om een man van 41 uit Woerden die lid is van een motorclub. Gisteravond hoorden getuigen een enorme knal bij het pand in Amsterdam-Sloterdijk. Er sneuvelde een ruit, maar niemand raakte gewond. In het pand zitten onder meer de redacties van tijdschriften als Panorama en Nieuwe Revue. In de buurt werd een raketwerper gevonden. De politie heeft die meegenomen voor onderzoek. Tom de Graaf wordt vicepresident van de Raad van State. Het kabinet draagt hem voor als opvolger van de huidige vicepresident Donner, die met pensioen gaat. Tom de Graaf heeft een lange staat van dienst in Politiek Den Haag. Hij was onder meer fractievoorzitter van D66 in de Tweede en Eerste Kamer en minister voor Bestuurlijke Vernieuwing. Ook was hij burgemeester van Nijmegen. Gisteren werd bekend dat oud-minister Dijsselbloem van de PvdA afgevallen was als kandidaat voor de functie. Er heeft zich een verdachte gemeld in verband met de brand waarbij gisteravond in een appartementencomplex in Utrecht een dode viel. Het zou gaan om de bewoner van de flat in Kanaleneiland waar de brand uitbrak. Volgens omwonenden was er voor de brand een steekpartij in de flat. De man zou zijn vrouw van rond de 70 na een ruzie hebben neergestoken, waarna hij de woning in brand stak. Almere City FC heeft een nieuwe grasmat. De voetbalclub kondigde een paar maanden geleden al aan over te willen stappen op echt gras in plaats van kunstgras. De grasmat is nu gelegd en daarmee is Almere City de eerste club in het betaald voetbal die is overgestapt. Het echte gras was een wens van de trainers en de spelers van Almere City FC. Volgens algemeen directeur John Bess is het beter voor de knieën en is het goed voor het aantrekken van spelers. Het oude kunstgras wordt hergebruikt als trainingsveld buiten het stadion. Het weer op veel plaatsen grotendeels bewolkt. Met uitzondering van het uiterste zuiden en zuidwesten vallen er buien. Het wordt 15 tot 17 graden en er waait een stevige noordwestenwind. Morgen minder wind en wordt het een graad warmer met zo'n 18 graden.
Na het weekend is het droog met meer zon en wordt het warmer. Dit was het NOS Journaal. Als is nog 1 uur bij Noorderwind Live. En hebben we onder oren een aantal jonge talenten van de Sterrenfabriek hier in de studio. We hebben nog Great Lake. 2 nummers zullen ze nog spelen. En dat hadden we te krijgen bij Komende Stem. En de Frieske Simon & Garfunkel. Graag tot Alex. Altijd al een echte Chesterfield willen hebben? Kom dan nu naar de actieweken bij Delta Chesterfield in Akrum. Nu hoge kortingen. Waanzinnig veel keuze uit nieuwe, gebruikte of vintage Chesterfields. Delta Chesterfield in Akrum. De grootste Chesterfield specialist. Of ga naar chesterfield.nl. Nieuw. Rivella koolzuurvrij. Dat bevat al het goede van Rivella, dus met. Maar dan zonder. Verkrijgbaar in verschillende smaken. Oh. En natuurlijk lekker laag in calorieën. Oh. Hou je van lekker naturel? Ga dan voor Rivella koolzuurvrij. Je vindt het tussen de sappen. 25 jaar Sanidroom. En dat vieren we. Ga voor de betere badkamer inclusief vakkundige installatie naar Sanidroom. En maak kans op €2500 retour op uw nieuwe badkamer. Stella introduceert de nieuwe Vicenza Steps. Een prijswinnaar. Nu nog rijker uitgerust met onder meer een krachtige middenmotor. Benieuwd? Kijk op stellafietsen.nl. Het Lilianenfonds is er voor kinderen met een handicap in ontwikkelingslanden. Voor de kinderen die steeds opstaan en weer doorgaan, ondanks de armoede. Want alle kinderen willen groeien, ook kinderen met een handicap. Steun het Lilianenfonds. Ga naar lilianenfonds.nl. Maak nu een proefrit op de Stella Vicenza Steps in een van onze e-bike testcenters. Als je bedrijfswagen je gereedschap is, kun je als vakman rekenen op het vakmanschap van Renault. En van extra voordeel. Want bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master kan dat voordeel oplopen tot wel €5.000. Inclusief een gratis laadruimtepakket. En leasen kan al vanaf €99 per maand. Renault Bedrijfswagens. Voor de vakman. Kijk voor de voorwaarden op Renault.nl. Het is weer vreemde maar het weekend vader door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom in het laatste uur van Noorderwind Live. Het muzikale dwarsplein dat straks roemt de jou tot talenten van de Sterrenfabriek. Great Lake zal nog 2 nummers spelen. En de Frieske Simon & Garfunkel. Dit alles en nog volle meer in ieder geval in dit uur. We beginnen met Waylon. It's a fine, fine line between whiskey and water into wine. It's a long way home when you're down and out here on your own. It don't matter who you are when it's time to lock and load. Everybody's got a little outlaw venom. Cold peas hiding in the blacked out denim. Heartbeat beating to a rock and roll rhythm, yeah. Everybody got
Whalen, wat een fantastische zanger. Wij draaien in ieder geval in deze aflevering van Noorderwien Live. Het muzikale dwarsplein van Friesland. We hebben dus een proto evenementen door komende snijn. En als het in de verhellingsjust snijdt te worden op televisie. Het kan nog, want van een migje zal onder horen Great Lake, maar ook Gerrit Bredler en Regina Forte optreden. En we beginnen gewoon vanuit het prachtig waar is. Dat regelen we gewoon lekker droeg. Wist je hier maar ergens, zeg maar? Is het al? Ja, in de brasserie Marie-Louise. En daarna nog een soort slotconcert, hè? Ja, maar Gerrit Bredler en Regina Forte. Ja, fantastisch, man. Goed, dit is het stemloed van Kees de Groot en Sandra van der Meer. Met beiden vormen ze dus intussen het duo Great Lake. Is dat het enige wat je hem doet, of ben je nog met heel soort orenprojecten bezig? Maar je hebt altijd mooi druk, hè? We zijn mooi aan de gang. Ja, gelukkig wel. Dat... Ja. En in dit geval, de Great Lake, wat ben je met platen bezig, met optredens of ze nog anders wat? Maar Great Lake, nee, we 2 platen hebben maken nou. Ja. Een Franstalig en die chansons en mijn eigen repertoire, de tweede CD weer dat. En nou, nee, we zijn nou weer bezig met het Kriesconcert bij u in het my god. Maar dat is nog een heel even. Dan mag het wel even omzetten dus. Ja, dat komt vanzelf. Het wordt leuk. Wordt dat in Jelsen. Hartstikke mooi, man. Goed, jongen. Nou ja, de onleiding hier is even voor een mooie zondag in de Leeuwarden. Ik zei al snijden een beetje van allerhande leuke dingen in de auto te doen. Maar onder een optreden van deze 2, meneer en mevrouw, zo neem ik ze maar even. Welke 2 nummers game doen? Want ik boei hem even jaren nog. Het eerste versje, dat is van Toon Hermans. Yeah. Als de liefde niet bestond. En het tweede versje, dat is in het Frans, Matete. Ik ben er helemaal voor. Great Lake, live in Noorderwien. Als de liefde niet bestond, zullen ze stilstaan, de rivieren, de vogels en de dieren. Als de liefde niet bestond, als de liefde niet bestond, zou het strand de zee verlaten. Ze hebben niets meer te bepraten als de liefde niet bestond. Als de liefde niet bestond, zou de maan niet langer lichten. Geen dichter zou meer dichten als de liefde niet bestond. Nergens zouden bloemen staan en de aarde zou verkleuren. Overal gesloten deuren en de klok zou niet meer slaan. Als de liefde niet bestond, dan was heel de vrijerij bedorven. De wereld was gauw uitgestorven als de liefde niet bestond. Als de liefde niet bestond, zou de zon niet langer stralen. De wind zou niet meer ademhalen als de liefde niet bestond. Geen appel zou meer rijpen, zoals eens in het paradijs. Als wij elkaar niet meer begrijpen, is de wereld koud als ijs. Ik zou sterven van de kou en mijn adem zou bevriezen als ik jouw liefde zou verliezen. Er is geen liefde zonder jou. Je lève bien ma tête, je trouve
d'amour. C'était un jour de fête, Cupido capricieux, dans les jeux de brunette, avant peint d'amour en bleu. Elle rêve de conquête, brunette l'inconnue, et j'ai joué ma tête, mais si je l'ai perdue. J'avais perdu ma tête, j'ai fait soin de chapeau, plus de soucis qui végètent dans le jardin du cerveau. J'ai fait un peu ma tête, je trouvais ça sympa, quand j'entendais Brunette, Brunette reviendra. Un jour vers ma Brunette, sans l'ami Cupido, elle dit j'aime plus ta tête, il dit quand même pardon. Tu t'es paillé ma tête, lui dit je vais grand cœur, il me rendit ma tête, elle emporta mon cœur. Depuis dans ma petite tête, cette vraie tête à queue, je suis devenue femme du tête et j'ai le front soucieux. Le cœur après la tête, voilà le leitmotiv qui fait que la planète a le cœur bien chétif. Oui, mon histoire est bête, je le sais maintenant. Il n'a ni queue ni tête, j'ai gagé votre temps. Il n'a ni queue ni tête, même si vous le voulez. Vous promenez-vous en tête, alors vous comprendrez que je l'aimais bien ma tête. Je trouvais ça sympa, avec son air poète, que je tenais de papa. Mais j'ai une autre tête depuis ce maudit jour où j'ai joué ma tête pour un stupide amour. Ja, fantastisch. Great Lake, dames en heren. Snijder Mickey dus in Ljouwert en op Buis live hier. Tot de volgende keer. Zo is dat, dankjewel. Ja. Kees en Sandra, succes met al die projecten. Bedankt. Tot de volgende keer, hartstikke mooi. Goed, wij gaan even Simon en Garfunkel, de Frieske editie, soundchecken. Anne Vrouwke, hoe laat begint het lekker, Snijder Mickey? Nou, je kan al om 12 uur in de stad wezen, maar ze winnen om 12 uur los op alle locaties, de artiesten. En is er nog wat te vinden op internet? Is het een site of zo? Ja, www.mooileeuwarden.nl, daar kun je het programma downloaden. In datzelfde mooie Leeuwarden hebben we binnenkort ook City Prompts. Geef aan, ik nog horen praten. Maar eerst, muziek, The Middle. Take a seat, right over there, sat on the stairs, stay or leave. The cabinets are bare and I'm unaware of just how we got into this mess. Got so aggressive, I know we meant all good intentions. So pull me closer, why don't you pull me close? Why don't you come on over? I can't just let you go. Oh baby, why don't you just meet me in the middle? I'm losing my mind just a little. So why don't you just meet me in the middle? In the middle. Baby, why don't you just meet me in the middle? I'm losing my mind just a little. So why don't you just meet me in the middle? In the middle. Oh, take a step back for a minute into the kitchen, floors are wet and taps are still running, dishes are broken. How did we get into this mess? Got so aggressive, I know we meant all good intentions. So pull me closer, why don't you pull me close? Why don't you come on over? I can't just let you go. Oh baby, why don't you just meet me in the middle? I'm losing my mind just a little. So why don't you just meet me in the middle? In the middle. Looking at you, I can't lie. Just pouring out admission, regardless of my objection. Oh, and it's not about my pride. I need you on my skin, just come over, pull me in, just. Oh, baby, why don't you just meet me in the
I'm losing my mind just a little. So why don't you just meet me in the middle? In the middle, no, baby. Why don't you just meet me in the middle? Oh yeah, I'm losing my mind just a little. So why don't you just meet me in the middle? Oh, in the middle, baby. Why don't you just meet me in the middle, baby? I'm losing my mind just a little. So why don't you just meet me in the middle, in the middle. Precies, in de middel. Destin wij op dit stuk in de studio. Straks gaan we naar de Frieske Simon en Garfunkel. En daarna nog naar de talenten van de Sterrenfabriek. Dat is een ontzettend leuk initiatief. We hebben het al eens vaker gehoord. Dat rent intussen al zo'n 2 jaar. En er komen nou toch wel hele mooie talenten naar. Dus die krijgen aan ze hier absoluut een podium. Zou ik als mooie evenementen. En Dirk Gering straks nog met zijn battle. En dan krijg je nou nog een opdracht van mij, Dirk. Ik krijg een opdracht van Willem inderdaad. En dat is de bedoeling dat ik in een melodies improviseer. Ja, en wist je welke melodie het was of net? Nee. Want een van de melodieën die kiezen meest is van Elvis Presley. Hè? Love me tender. Is er wat mee of net? Mooi, iets wistje. Ja, oké. Dat was een uitdaging om de melodie wel om te houden. Maar... Let het in die omgekeerd. Krijg straks een opdracht van mij. Betocht terug Bart Kingma trouwens, de collega. Ik ga eerst even met Margot praten. Margot Huiting is al hier een directeur, hè? CEO. Ja, CEO, hè? Ja. Ik pleeg haar er altijd een beetje mee van City Proms. Het absoluut een van de leukste klassieke festivals van Nederland. Je bent nog heel beskieren. Je zit al in Noord-Nederland. Ik vind van heel Nederland. Nou, dat kan ik alleen maar beamen natuurlijk, hè? Ja. En donderdag begint het al, hè? Ja, donderdag begint het al. We hebben een voorproefje. We beginnen in het MCL met het Korenlint. Dat wordt fantastisch, hè? Dat wordt echt geweldig. We hebben meer dan 220 mensen die zich hebben aangemeld voor dat lint. En ja, het is natuurlijk waanzinnig om te zien. Dus we staan dan hand in hand op een gegeven moment een aantal dingen te zingen. En we hebben al een beetje geoefend afgelopen week. En daar staan de mensen eigenlijk al met tranen over de wangen staan daar al naar te kijken. Dat wordt een geweldige opening eigenlijk. Ja. MCL, wat moet ik me voorstellen? Is dat in een hal of met z'n allen in een operatiekamer weggepropt? Nee, ik hoop het niet, hè? Nou, het is in de hal. En we wilden het wel heel graag door het hele ziekenhuis. Maar dan heb je duizenden mensen nodig. Ja. Want alleen al die gang is 150, 200 meter. Ja, is gigantisch. Hè? En wil je op een afdeling uitkomen, dan ben je gewoon 1 kilometer verder. Dus dat is een beetje lastig. En als je uitgaat van 1 meter per persoon. Ja, nee, dan... Weet je? Dus we zijn al heel blij. We zetten ze boven op de balustrades neer. En dan komen ze van de trap af. En dan slaan ze even de ingang over en dan gaan ze zo die hele gang in. En dat is sowieso al een prachtig gezicht. Hoe laat is het donderdag? 7:30. 7:30. MCL voor iedereen toegankelijk? Ja, iedereen. Ik kan me voorstellen, het is groot, maar ja, er moet allemaal wel plek zijn. Maar dat gewoon dat past makkelijk. Het is een hele grote winkelstraat, dat past makkelijk. Iedereen kan er naartoe. Dan de dag erna. Ja, nou ja, dan hebben we het openingsconcert natuurlijk met het Noord-Nederlands Orkest. We hadden natuurlijk een beetje een strop. Ik weet niet of je het mee hebt gekregen. Maar we hadden natuurlijk Gauthier Capuçon geboekt. Die wereldberoemde cellist. Die ineens een schouderblessure bleek te hebben. Ja, dat was heel pijnlijk, hè? Ja, dat is niet het soort bericht wat je wil horen een paar weken van tevoren. Hij zelf ook niet trouwens. Ik heb nog een filmpje gezien, hè, dat hij het een beetje uitlegde. Ja, heel sympathiek. Ja. We hadden er niet om gevraagd. Dat heeft hij helemaal zelf bedacht. Ja. Vonden wij heel erg leuk om dat filmpje te krijgen natuurlijk. Maar ja, dan moet je dus op het laatste moment iemand anders gaan zoeken. En dat is gelukt met deze meneer, Bezot Abduraimov. Ja, ik vond het jammer dat je mij niet belde. Maar, ja. Grapje. Als jij het tweede pianoconcert van Rachmanin... Hou maar op, nee, hou maar op. Ik mag niet eens in de buurt van die Steinway Sons komen. Ze denken dat er dan gelijk rook uit komt. Nee, vertel even. Nee, goed, Capuçon die zou het celloconcert van Saint-Saëns gaan spelen. En we denken, kunnen we een andere cellist gaan zoeken. Maar we zochten ook een bepaalde persoonlijkheid. En op een gegeven moment zijn we verder gaan zoeken samen met het management uit Londen. En die zeiden van, wat dacht je van Bezot Abduraimov? En dat is een heel jonge vent nog. Maar is ongelooflijk populair. Hij komt speciaal voor ons uit Dallas overvliegen. En gaat dan daarna ook weer door naar IJsland. Wow. En speelt het tweede pianoconcert van Rachmaninov. En als ik heel eerlijk ben, ja, dat is een van mijn favoriete stukken. Dus ik ben ongelooflijk... Geluk bij een ongeluk. Ja. Ja, het levert dus inderdaad een diepe opluchting dus, dat het geregeld is. Ja. Maar het levert dus wel iets moois op. Ja, zeker. Ja. NNO, deze grote artiest, ja, dat is het. Of komt die avond nog meer bij? Ja, hier heb je al een hele mooie avond mee, hè? Ja, het is natuurlijk al een fantastische avond. Wat wel heel bijzonder is aan de avond, is dat ik weet niet of jij ooit van Richard Hageman hebt gehoord. Van naam?
Ja, hij heeft een aquaduct. Maar Richard Hageman was natuurlijk een hele bekende Leeuwarder... die ooit een Oscar heeft gewonnen in, wat was het, 1932 of zoiets. En wat maar heel weinig mensen weten eigenlijk. We hebben natuurlijk een heleboel beroemde Friezen... zoals Mata Hari en Escher en zo. Maar Richard Hageman is er ook eentje. En die dus deze verdient wel wat meer... Ja, dus is een componist ook. En hij heeft ook onder andere een ouverture geschreven. Die hebben we speciaal laten digitaliseren. Dat betekent dus dat het handschrift in de computer is gezet. En dat het orkest het kan spelen. En dat is met samenwerking met de gemeente Leeuwarden gedaan. En daar ben ik wel heel blij. Er is speciaal zelfs een Richard Hageman Society. Oké. En de meneer die society runt, die komt ook speciaal naar Nederland. En op de donderdagmiddag is er dan een lunchlezing. Jeetje. Ook weer over die Richard Hageman en de ouverture. Dus er is wel heel veel te doen. Ja, ik zag in jullie voorpublicatie. Toen heb ik er een klein stukje over gelezen. Ik had inderdaad nog nooit van die man gehoord. Nee. Maar nu wel inmiddels. We kunnen alles benaderen. De zaterdag en de zondag. Nou, zaterdag is de grote dag van Grutsk. Misschien heb je het er al over gehoord. Dat is natuurlijk georganiseerd door de OMF en Proud Event. Waarbij dus eigenlijk de hele Friese spelende Hava-braassector... maar ook de trommelaars en ja, echt ongelooflijk veel. Alles wat de OMF maar vertegenwoordigt, dat komt optreden op de zaterdag. 5 podia door de stad. Een grote show, marching bands. Wordt heel bijzonder. We hebben een Britse jeugdbrassband die over is gekomen uit Engeland, die wij hebben geboekt ook ter ere van het Jeugdkerstfestival. Dus dat is de zaterdag. Hebben we een aantal prachtige kindervoorstellingen met live klassieke muziek. Dat vind ik ook heel belangrijk, dat de kinderen echt kwaliteit krijgen. Nou ja, en dan op de zaterdagavond een show ook. Overigens hebben we op de vrijdagavond nog Erik Vloeimans. Hè? Ja, ook nog. De Big Band. Nou, en dan op de zondag... ik kan het ook niet allemaal vertellen. Nee, hoeft niet. De tijd zit er ook bijna op. Dan vertel nog even kort wat er op zondag is. Zondag hebben we onder andere een orkest van 100 accordeons. En het Fries Jeugdorkest en de Luchtmachtkapel komt ook optreden. En dan verder zijn er nog allerlei andere... Oh ja, en Alice Sarah Ott met de leden van het Concertgebouworkest. Cityproms.nl zou ik maar zeggen. Dat wou ik je vragen. En snijdt Janne naar een uur of niet. Margot, net meer bellien en ik net meer mailen. Dan mag je onderuit op de bank. Fantastisch. Ik ga een krant inholen hier. Er zijn posters, er is een site. Dit is een heel veel informatie in 3-4 minuten tijd. Cityproms.nl, daar staat alles op. Maar het wordt weer fantastisch. Complimenten en heel veel succes. En vandaag zit in de bijlage van de LC dus deze krant. Dus allemaal de krant kopen. Dankjewel! Alsjeblieft. Dit was het? Ja, dat was het. Margot Huiting, altijd leuk om die te hebben hier in de studio. En zeker met Cityproms. We beginnen op Night Nice. Hij brengt die bal achterin, die heb achterin. Wat is het? Ja, dat is Keertsen in Friesland. Wees erbij. Sneun, 23 juni, Herenhaatklasse Vrije Formage, Ollewoeren Holvert en Sienoeren Exmora Dameshaatklasse Oordeling. En snij 24 juni, Herenhaatklasse Vrije Formage om Tollewoeren in Belsum. Zorg op knkb.nl. Trekpleister heeft altijd meer advies, ook bij kalknagels, kloven of vermoeide voeten. Nu Wartner Kalknagel en alles van Gavel. Tweede halve prijs en gratis Gavel extra voetcrème 40 milliliter. Wartner is een medisch hulpmiddel. Lees voor gebruik de gebruiksaanwijzing. Het Keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken door Drukkerij van der Eems en Opel dealer Engelsma en Nvidia. Merci pour le compliment. C'est enfin une nouvelle voiture. Dank voor het compliment. Dit is inderdaad een nieuwe auto. Nog deze zomer op vakantie in een nieuwe auto? Het kan dankzij de snelwegweken van Volkswagen. Met voordelige voorraadmodellen die meteen leverbaar zijn. Zoals de Tiguan met een totaalvoordeel van ruim €8.500, waaronder 4-wielaandrijving. Alle reden voor een Volkswagen. Bekijk het voordeel op al onze voorraadmodellen op volkswagen.nl. Geniet je van jouw eigen tuin. Dat is waar wij Terras en Trends vastien. Meer dan 50 verkeerpunten in Nederland met de naaiste trends in sierbestrating, tuinhout, boetenverjochting en alle oren tuininrichting. Welkom bij Terras en Trends. Een beleving vol tuininspiratie. terrassentrends.nl. Deze maand in Plus Magazine. 37 tips voor een blije zomer. Op vakantie? De regels verschillen per land. We hebben de belangrijkste regels per land op een rijtje gezet. 6 pagina's puzzelen met mooie prijzen. En maak 3 keer kans op een Stella e-bike ter waarde van €2200. Plus Magazine ligt nu in de winkel voor maar €2,95. Zoek voor verkeerpunten bij jou in de buurt op terrassentrends.nl. Nu bij IKEA, Solle. Gewoon
sale. Oh ja, sale. Dat betekent kortingen tot wel 70%. De sale loopt nog tot en met zondag 1 juli. Kom dus snel naar de winkel of ikea.nl. Aandacht maakt alles mooier. IKEA. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Naast is nog een liedje te gaan. Onder andere bij de talenten van de Sterrenfabriek. Dat werd hartstikke leuk. En de Frieske Simon en Garfunkel. Jawel. Maar eerst de Dijs uit de provincie met Erik Kenema. Dit is Omroep Friesland met Nijs. Het einde van het NL Alert is suverkrekt jong. En dan heeft het alles te maken zelfs met de Gutte Bron in het Jedre Belastingkantoor in Ljouwert. Alle instructies zijn hierbij opgeheven, zo meldt NL Alert een 2-3 seconden lien. Een goed oerlien, wie is verslagjouwer Onno Valkena nog bij de bron. Dat krek het bron zijn meester jong waard. De wens die jongen liet afskaalt, maar tegelijkertijd gaat het bestrijden van het plak dat het vuur weer gaat nog heel tijd terug. Er wordt nog belust vanuit een heegwerker. Er is een grote kraan ondergang met sloopwerk. En dat sloopwerk is wel heel belangrijk, want zonder dat sloopwerk koer de brandwacht de vuurhaard net bereiken. En dat nijblussen, dat kan nog wel een aantal uren worden. Een wenning om de Lochten in Jesterwoude is vanmorgen om 3:45 van hinnen oervallen. De beide bejaarde inwoners binnen in haar huis oervallen terug elke dag een 2 maal van tussen de 20 en 24 uur. De auto van de slachtoffers is erbij steln. Die zijn letterlijk veromvoen in hetzelfde Jesterwoude. De politie heeft een onderzoek ingesteld en vreeg het tjoegen haar te melden. Burgemeester Harry Oosterman van de Eerstellingwerf jij nou oer die oerval. Het onderzoek is op stuit in volle gang. En we weten eigenlijk nog net zo goed wat er nou precies gebeurd is. Dus daar moeten we eerst wat meer zicht op krijgen. En het is volstrekt onduidelijk waarom ze nou precies deze mensen uitzocht hebben. Het bestuurt het waar bewolking, joert en buien. Het is 15 graden bij een krachtig onthudde noordwestenwind. Joen is het meer droeg. Morgen ik een beroende loft, nog een paar buien. Dan is het beneden gratis 15. Snijden komt de zinnen erbij, dan is het 17 graden. Man die wisselen zin en bewolking elkaar aan. En dan komt er een temperatuur op het thermometersysteem van 19 graden. Go, go, go zo snel als je kan naar T-Mobile voor superscherpe deals. Deze week de Samsung Galaxy S9 met 5 gig en unlimited bellen in Nederland en de EU. Inclusief klantvoordeel vanaf €42,50 per maand. Check alle voorwaarden op T-Mobile.nl of ga naar jouw T-Mobile shop. Let op, de go-go-go deals duren nog maar 3 dagen. Let op, geld lenen kost geld. Als je online een occasion vindt, moet je na een schop tegen de banden en de rondje om de kerk maar weten of hij bevalt. Hashtag hoe dan? Ik wil zo'n auto kunnen ruilen als hij niet bevalt. En eindelijk zijn er nu occasions met standaard omruilgarantie. Kijk op viabovag.nl. 2 weken omruilgarantie. Zeker weten viabovag.nl. Voor kleine of grote bedrijven is dit het moment om naar Brother Business Printers te kijken. Voordelig en betrouwbaar, met precies de print- en scanopties die voor jou belangrijk zijn. Bovendien krijg je nu tijdelijk tot €250 cashback. Kijk voor de modellen op brother.nl/cashback of ga naar bol.com. Voor elke business een brother. Toeren door pittoreske dorpjes op weg naar nieuwe herinneringen. Bij Kras snappen we dat u er lekker op uit wilt deze zomer. Kies nu uit onze vele last minutes op kras.nl. We begrijpen waar u naartoe wilt. De wereld is Kras. Dit is ons seizoen, dus ga aan de slag. Deze zaterdagochtend van 9 tot 11, 25% korting op alles. Voor de makers. Praxis. Lees de voorwaarden op praxis.nl. Last minute met de auto naar Italië. Al vanaf €29. De wereld is Kras. Als je bedrijfswagen je gereedschap is, kun je als vakman rekenen op het vakmanschap van Renault. En van extra voordeel. Want bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master kan dat voordeel oplopen tot wel €5.000. Inclusief een gratis laadruimtepakket. En leasen kan al vanaf €99 per maand. Renault Bedrijfswagens. Voor de vakman. Kijk voor de voorwaarden op Renault.nl. Kruidvat, de voordeeltog is met het grootste assortiment en de meeste acties. Nu alles van Dof, 1 + 1 gratis. Ook alle Sajos, 1 + 1 gratis. Woehoe! En alles van Colgate, 1 + 1 gratis. En nog veel meer. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig.
welkom bij het laatste liedje. Jaloeren van Orde weer live het muzikale dwarsplein van Friesland. Waar het in ieder geval in de studio gezellig is. En ik hoop dat Jo van de radio, televisie of internet hetzelfde gevoel er in ieder geval horen. Dag Ruthina. Hey Willem. Hoe is het nog? Is doe je rek? Hey, even wat leuks. Vliende Wiekers is er bij een verste Sjoggen en Harker van dit programma. Martien. Ja, op de bank. Hij met bij Noorderwies, jongen. Martien Aldenalder. Ja. Ja. Maar wie wat de hutje of net? Ja, dat weer hartstikke. Ja, net Martien, maar dit programma op televisie is het wat te doen. Het wie vorige week een aardig roege muziek, hè? Ja. Het wie best roege muziek. En wie ik te drok of net? Nou ja, hoe maken we dat zezen? Hoe gaat het met filmen? Nou, hij zit vol. Ja, en na je week zijn we vol. Ja, hij zit vol. Ken je me bij? Maar ik ga even wat leuks. Vertel. Dat krijgt even regeld. Want Dirk en ik, wij gaan naar Mukpop. Jeetje. Als de backstage live vloggers. Oh, wat leuk, hè? Dus dat gaan wij even regelen. Ik Wij gaan als team Noorderwien. Te gek, want ik hier een vrijkaartje, ik zoek dat ik ken, maar ja, nou had ik een last minute. Ja, maar ik ga een last minute klus. Ik moet morgen de Red Button film, wist? Oh, gisteren naar de première? Nou, ik moet het presenteren. Oh, doe jij alsof wel. ik dat ken. .nl, jij wel. Ik denk dat iedereen al voort is voordat die film. Doe even de groeten van mij aan die haatspeler. Ja, ik hoop dat Jonathan Banks komt. Want dat lijkt het meer met dat ziek. Dirk, doe eens aan Bartel in. Ja. Maar is toch een opdracht, hè? Ja. Dan wil ik een mail krijgen van de collega Bart Kingma. Alright. Die zoekt vallen, hè? Oké. Maar hij is hier, hè? En ik weet dat Bart het net leuk vindt, maar ik geef hem gewoon naar hem taal. Dames en heren, maar ik ben gewoon even bij het publiek deel. Dag Bart. Doe tekst een keer in het fiesta-hoekje zitten. Ja, lekker in donker. Ja, jammer. Maar dan is het Bartel maar net bedenken, Martin. Ja, doe hast het net betacht. Hast het een beetje in Friesland helemaal in documentaire. En we hebben elke week nog Bartlers hier. Hoe neemt het eigenlijk? Battalion. Ja. Een stomme R. Ja, maar als de battelst, wat dan? Hoe is het dan? Bist dan een bartelaar? Dan best een battelier. Battelier, ja. Dirk is de bartelier. Is battelier. Wat voor opdracht met die jongen? Hè? Nou, Dirk, het is de laatste weekend van Oeral. Daar hast zin in om lekker een weekend in Oeral. Daar pakt je spul en dan stapst je op een trein en dan stapst je op een boot en dan komt je om en dan is het helemaal stil. Er is helemaal niks. Wat nou? Oeh, ik ben benieuwd. Dank u wel, Bart. Ja. Hartstikke mooi. Ik vind het leuk initiatief. Het Bartel in Friesland helje. Daar jou we dan een podium in Friesland. Normaliter, normaal gesproken, maar ik erbij zeggen, krijgen mensen 20 telende kongers om uit te denken en dan moet ze hun verhaal doen. Dirk, doe eens wat meer tijd voor mij. Omdat het is televisie, het is radio, dus we hadden er iets meer marge op. Dus denk goed naar hoe wat Bart die verteld had. Goed zo. Dan ga ik naar een duo. En het is net zomaar een duo, want ik zou zeggen broren, maar je bent ook nog tweelingbroren, hè? Ja, al heel lang. Ja, hoe dat begonnen is, dat weet je hem zelf ook niet meer, hè? Dat hebben we zo komen letten. Goed. Peter en Engbert, Braam. Ja, klopt. Jim Heid kennen we heel goed met dit programma, want die is altijd druk in de war met de koren. En dankzij hem heb ik een pro de koren in deze studio. Ik ben hem altijd heel erkentelijk voor, maar gelukkig ben je hem. Maar we worden heel muzikaal, dus opvoed. Ja, het is met de paplepel ingegoten. Altijd maar koormuziek en klassiek of net? Nee, net altijd. Wel een soort koormuziek is begonnen en op een gegeven moment ben we met z'n beiden verder gaan. Ja. En wie het voort met Simon en Garfunkel muziek? Ja, nou eigenlijk wel. Ja. Daar werden we eigenlijk altijd al door geïnspireerd. Dus. Of wie dat onleiding misschien wel? Nou ja, we dienen voor vaker te gere dingen en uw stem die weer een dermate gelijk. Dat zijn van, nou, daar kunnen we meer mee doen. En Simon en Garfunkel hele mooie, harmonieuze vestjes. Dus dat we al heel gauw we zeiden van, hé, maar dit is mooi, dit klinkt mooi en daar hebben we wat meer mee doen. Ja. Nou ja, 15 jaar verder. Ja. Zit je in de studio op Vredemigje? 3 cd's verder en een prut eigen nummers verder en een hele prut inspiratie. Dus ja, erg leuk. Erg leuk, vooral dat. Die eigen nummers. Zit hij ook in die sfeer van Simon en Garfunkel? Of hij hem juist zijn van we nog heel wat oors? Nou, wij zijn van de Friese Simon en Garfunkel, dat is leuk. Maar wij zijn Peter en Engbert. Ja. En we hebben onze eigen teksten. En we hebben onze eigen sfeer erin. Maar het komt wel heel erg... Ja, die sfeer is van Simon en Garfunkel, maar echt een beetje van u. Want wij houden van die harmonie. Ja, wij prachtig mooie muziek. Goed jongens, het feestje komt er gewoon. Je met dat 15-jarig jubileum vind ik wel vieren, maar dat zullen we nog wel even nog aan. Maar welk nummer begin je nou? Nou, wij dachten van een van onze eerste nummers die we coveren, wie Perhaps Love van John Denver. En het is een oudje, maar in onze optiek nog steeds actueel en we zongen hem graag. Dus wij dachten, laten we Perhaps Love zongen. Ja. Ik ga het nummer uitlezen. Met Simon Garfunkel, Peter Engbert en dan komen we toch... Nee. Dit is dan John Denver, maar ja, die had er al hier bij. Ja, het is volstrekt logisch. Past, ik ben nooit weer live. Het is al hetzelfde sfeer. De studio is weer. Mooi, dankjewel.
Perhaps love is like a resting place, a shelter from the storm. It exists to give you comfort. It is there to keep you warm. And in those times of trouble, when you are most alone, my memories of love will bring you home. Perhaps love is like a window, perhaps an open door. It invites you to come closer. It wants to show you more. And even if you lose yourself and don't know what to do, my memories of love will see you through. Oh, love to some is like a cloud, to some as strong as steel. For some a way of living, for some a way to feel. And some say love is holding on, and some say letting go. And some say love is everything, some say they don't know. Perhaps love is like the ocean, full of conflicts, full of pain, like a fire when it's cold outside, thunder when it rains. If I should live forever and all my dreams come true, my memories of love will be of you. Some say love is holding on, and some say letting go. And some say love is everything, some say they don't know. Perhaps love is like the ocean, full of conflicts, full of pain, like a fire when it's cold outside, thunder when it rains. If I should live forever and all my dreams come true, my memories of love will be of you. My memories of love will be of you. Helemaal Simon en Garfunkel, man. Ja. Kijk daar nog. Had wel een beetje van het loodje, toch? Ja, denk je het dan. De volgende wordt het Simon en Garfunkel. Oké, hartstikke mooi, maar goed. Daar doe sprutsen, want je hebt crew dus ik eigen noemen. Zit dat Friestalig, Nederlandstalig, Engelstalig? Eigenlijk allebei. Ja. Vooral Fries en Nederlandstalig en van uw eigen werk. Ja. En ik ben Fries nu uiteindelijk, hè? Dus ja, dat maakt wel een beetje bijjaren. Je hebt dan met je beiden zitten, ze harmonieus het nooit en dan lekker pielen en je hebt zo wel wat er gebeurt? Nou, vaak is het zo dat Peter dan bijvoorbeeld bepaalde teksten schreeuwen had. Al hebben we nijtocht en dan stuurt hij dat naar mij toe en dan maakt ik de muziek. Ja. En dan komen we bij een en dan zorgen we dat het goed in harmonie komt. Ja. Zo is het een beetje gong. En we hebben ook een paar noemers van Simon en Garfunkel zelf. Hebben we omzet in het Fries. Oh, dat is wel mooi. Vorige keer ergens even alle noemer van die. En ja, dat maakt het dan toch weer een beetje eigener. Dus het is een beetje van beide, zullen we maar zeggen. 15 jaar, jubileum, feestje vieren? Ja, dat ben we eigenlijk wel van plan. Tenminste, we kwamen er zo'n beetje achter. En Alex, die zei al van, hey, is dat 15 jaar? We zeiden, ja, we zijn al 15 jaar bezig. Ja. Dus we moeten eens even zien wat we daarmee het waan kennen. Dus dat bewaren van het najaar. We zijn er ook dwan om daar zo naar... Wat zegt? Ja, we wilden dit hier nog, toch? Ja. Nijier, het nijier. Hè? Dus net het nijier, maar het nijier. Dus ja, dat zit nog in, dat komt nog. En we zijn druk dwan om te zien van hoe zitten we dat programma een beetje inwandelen. Waar zullen we dat doen, maar we houden hem op de hichte. Graag, en dan kom je maar weer. Je hebt ook 2 nummers achterkomen, welke? We gaan The Bridge Over Troubled Water van. En vervolgens een eigen nummer Verlangen. Ik ben ervoor. Live in Orwin. Maar is het gewoon Peter en Engbert? Kijk dat er gewoon Het is gewoon Peter en Engbert. Mooi. Ja. Nou. Dat viel me het beste.
side. Oh, when times get rough and friends just can't be found, like a bridge over troubled water, I will lay me down like a bridge over troubled water. I will lay me down. When you're down and out, when you're on the street, when evening falls so hard, I will comfort you. I'll take your part. Oh, when darkness comes and pain is all around, like a bridge over troubled water, I will lay me down like a bridge over troubled water. I will lay me down. Sail on, silver girl, sail on by. Your time has come to shine all your dreams along their way. See how they shine. Oh, when you need a friend, I'm sailing right behind, like a bridge over troubled water. I will ease your mind, like a bridge over troubled water. I will ease your Applaus voor deze beide heren. Jongens, dankjewel. Misschien dat we straks nog wat tijd houden dat we treden noemen nog door. Maar ik ga een beetje ruzie met de klok. En ik mag nog naar een aantal jonge talenten. Zullen we het straks misschien even beginnen of we nog tijd houden? Wij wachten hier nog even. Ik ben al een beetje bruut nou, maar ik mag even naar... Hoe is toe? Tirsa. En hoe heet jij? Alicia. Gladys. Jaël. En jullie zijn van de Sterrenfabriek. Klopt. En hoe lang zit je daar al bij? Bijna een jaar. Oké, vertel eens, wat is dat, Sterrenfabriek? Dat is waar je muziek kan opbouwen, dat je meer kan zingen, rappen en dat bloei je dan eigenlijk uit. Ja, precies. Dus iets met je talent doen, zeg maar. Klopt. Ja. Vind je het spannend hier? Nee, valt al mee. eerder geweest. Oké, je bent wat ervaren. Ja. Hartstikke mooi. Welk nummer gaan jullie doen? De Road to Fame. Oké. Zullen we maar gewoon live doen? Is goed. Ja. Sterrenfabriek, ik jou ze graag een podium. Ik krijg straks nog een tweede groep hier live in de studio. Maar ook deze hier. Sterrenfabriek live in Noorderwin. Don't stop to get enough.
stop to get enough, get enough. Oh, wow. I'm on stage, I feel the beat. I don't stress the rhythm touching me. Music is my way of life. Without it I can't survive. I'm going down the road to fame. This four-wheel drive is driving me insane. Adventures ahead of me every single day. And the people I love are one phone call away. If you wanna make it to the top, you gotta work hard. Don't stop to get enough, get enough. Whoa, if you wanna make it to the top, you gotta work hard. Don't stop to get enough, get enough. Whoa. Me out, I just don't care. I be myself and let the people stare. Doing my own thing, I'm not like anybody else. I just wanna be myself. If you wanna make it to the top, you gotta work hard. Don't stop to get enough, get enough. Whoa, if you wanna make it to the top, you gotta work hard. Don't stop to get enough, get enough. Whoa. Meisje Fjouweren, deze Fjouwe dames, maar ik er even bij zitten. En ze bent van Sterrenfabriek. Dankjewel! Super! Tot de volgende keer. Volgende groep, mij kleersteen. Want Sterrenfabriek doet echt wat mij jonge talenten. En die proberen ze te stiepen, te begeleiden op alle mogelijke manieren. En is die nou... blijf jij staan? Ja. Oh joh, deze... Oké. Ja. Hoe heet je? Vraag het nog een keer. Ja, El. Oké, en hoe heet jij? Tijmen. Oké, en hoe heet jij? VR of Reno. Oké, en vind je het leuk bij de Sterrenfabriek? Ja, zeker. Ja, en dan ben je constant aan het rappen en zingen en zo? Ja. Oké. En dan word je echt geholpen door echte professionals, geloof ik, hè? Ja, klopt. Hoe heet het nummer wat jullie gaan doen? Lef. Live in Noordwin. Yo, Lil T. Ja, VR, hier naast mij. Ja, met je staan met je L, het is geweldig, yo. Hey. Komt-ie. Hey. Hij komt binnen in de school en danst tot de pesten. Schop, slaan, scheld en trekken aan de vesten. Naar de poot gaat de bel, stuit voor gekwel. Dat maakt de rest saai, dat vinden wij. Stap in de klas en ik zie iedereen. Iedereen praat, maar ik ren meteen. Stap in de klas, yo, ik zie iedereen. Yo, iedereen praat over, maar ik ren meteen. Niemand weet wat er speelt in mijn leven, wat ze ook doen. Het kan me niet breken. Ik ben onderweg naar de weg naar succes. Woorden die kwetsen, let op wat je zegt. Want niemand weet wat er speelt in mijn leven, wat ze ook doen. Het kan me niet breken. Ik ben onderweg op de weg naar succes. Woorden die kwetsen, let op wat je zegt. Wat niemand weet. Hey, yeah, Lil T, VR en samen met je alweer. Ja. Ja, nog een uur voor... Moet zo lang wachten, dingen als vliegen misschien te verwachten. Leven nodig voor de dingen die ik doe. Vliegen de scouting en dat soort gedoe. Dit soort chille dingen doe ik met mijn maten. Zie met VR, vliegen door de straten. School naar huis, dan lekker thuis. Even wat eten en daarna naar buiten verrunnen op het veld. Je weet zelf, daar is het parcours en dat is super stoer, yo. Alright, Lil TVR. Jael, je weet het, Sterrenfabriek. Signing off. Mijn naam is Rilo. Peace. Fantastisch. Sterrenfabriek, assisteer er toch maar even met je trein. Jonge talenten. Dank jullie wel. Tot de volgende keer, oké? Doe je best, hè? Doe je best. Heel snel, Frank, want we hadden 10 te kwart. Sterrenfabriek, even, dit zijn de talenten en daar zijn jullie heel fanatiek mee bezig. Ja, we zijn al 30 weken met deze talenten aan de slag. Nou, je ziet wat hier gebeurt. Ik ben super trots, echt als een vader eigenlijk, op zijn zoontjes en dochtertjes. Ja, dus het gaat lekker.
Volgende lichting kom je hier maar weer brengen. Komen we weer, ja, zeker, zeker. Dus super bedankt dat we hier weer mogen zijn en dat jullie allemaal kijken. Hè? Goed zo. Sterrenfabriek, punt. Kom. Hartstikke mooi. Goed jongen, ik zal even zien wat tussen de microfoon, want wij hebben nou toch een bartelopdracht. Ja, hij doet het, Dirk. Ja. Had er even nog nijtocht? Ja, een beetje. Ik probeer echt te concentreren. En ik moet eerlijk zeggen, ik ben net helemaal geconcentreerd. Maar het leuke is, een improvisatie vind ik als ze zelf net wist wat er komt. En dat is Bartelier. Je krijgt een opdracht, die had Dirk mij kregen. En omdat hij daar spontaan een soort van gedicht hier live op performen. Daar komt het op del. Bartelier, mij Dirk Gerink. Hoe komt, kom eroen, ik kom eroen. Ik ga tot nog doen, werk hinnen vol. Ik ga nog doen, oerol, want ik wil er wezen. Ik wil wezen bij het theater en al het spul. Dus ik ga me warm onkleid. Warm onkleid voor wat er onkomt. Ik ben fijn kleid. Ik ben fijn kleid en verder kleid van wat er onkomt. Ik zit in het wetter op de boord. Ik ga nog doen die gezelligheid. Toch vind ik het een beetje nu voor een soort voorgevoel van wat Bart er samen meteen. Hoe komt me samen meteen? Ik kom er on en oh shit. Vissen te stil voor iemand als Dirk om daaraan te wijzen. Dus ik liet het even los en denk van jee, het is je stil. Wat moet ik nou? Ik zou heel dolgen in. Heel dolgen in. Heel dolgen in. En ik had het zo nog toen bij vies te warm kleid voor dit. Ik zit met mijn voeten in het zon, neem een koude klesser bij de hoorn. Want ik moet voetje bij. Ik moet je weer voort. Ken het meer. Overal is gewoon net daar. En ik zal er al hier naar uit. Ja. Fantastisch. Bartelier in Friesland. Sahit ik de playlist die we op YouTube creëert. Haar mij ik de fucking en de optredens onder van Elmer Kuper weer erbij. Jetse de Vries en dus nog ik Dirk Gering. Dankjewel jongen. Ik ga een fout maken, Max Sissen. Wat vertel? Ik zie het goed in de ritme. Het wie een beetje wie wat vrijer dan eigenlijk de bedoeling hier, geloof ik. Ik vond het wel mooi klinken. Dat is zo, Wessa, ja. Dankjewel, jongen. Hartstikke mooi. Ja. Dit weer, Noorderwind Live. Bedankt voor het zien. Harkje of wat dan ook. En ik wens je een heel mooi weekend. En er is van alles te doen in de provincie. Dus waar wit tref ik je nog ergens. Hoi. Koninklijke Vereniging Het Fries Paardenstamboek en de gezamenlijke Friese Rabobanken. Je bent door.
Ja. Grote Bron, en hier de belastingkantoor in jou, die is leeg te bestrijden.